Oké, dames en heren, OPHIUCHUS, dit is de tweede week van september. De week begint van 6 tot en met 12. Okay, dames en heren, you have some sort of a problem of a corporation institution op the workfloor. Maar het is een situatie waar ik zie dat sommige van jullie gaan stevig in je schoenen. Je komt achter some sort of geheim met een weeskaal, geheim met een crave, geheim waar een weeskaal en een crave co-create some sort of a undesirable play. En ik zie dat je staat stevig in je schoenen om deze situatie op te lossen. En eind is hier omdat ze is nou achtergekomen wat een Leo heeft gedaan en hoe een Leo is aan heel veel geld is gekomen. Dus een bank financial institution zit nou uit te zoeken en recognize dat de family was opgelicht heel veel geld. Ik ken ook de belastingdienst komt achter dat dat hij een vrouw heeft nou achtergekomen of hun heeft achtergekomen dat de vrouw data en informatie was gebruikt door een andere family. En deze family gebruikt de mensen data en informatie om some soort van nieuw start te krijgen. En nou die zit om te bekijken hoe hebben ze de data en informatie kunnen bijkomen. En die nou zit te bekijken wat men in een corporation institution. En deze waterman heeft access to data en data. En deze waterman nou zit een onderzoek aan de family te doen. Dus deze waterman recognize dat heel veel geld was kwijt. Dat een vrouw, en dus een vrouw en zijn kinderen hebben heel veel geld opgelegd door de verbruiker van een andere family data en informatie. Dus het is een zeer moeilijke situatie, want daar zie je de energie van de 6 van zwaarden. De 6 van zwaarden is over communicatie met de overheid, institution, organisatie. En die recognize dat een stembok data en informatie was verbruikt door een family. Oké, dus hoe die is aan de family in data en informatie gekomen is dat die vrouwhuis was ingebroken. De vrouw heeft het best wel doorgegeven. Niks is gebeurd toen de vrouw kwam achter dat haar kinderen en haar informatie was verbruikt. Oké. En een weeskaal was degene dat een brief gepakt van haar zoon of haar dochter. En zo zijn mensen end op de posten in elkaar te zetten. Dus deze weeskaal samen met deze kreef hebben creëerd some sort of een oneerlijke situatie. En ik zie mensen staan stevig op, want deze stembok staan stevig op in zijn schoenen. En laat mensen even zien, hey, niet alleen mijn gegevens, maar ik was gewoon opgelicht door deze family. Het was niet mijn gegevens, maar onze family was gewoon opgelicht door deze mensen. Dus het is een situatie waar dat komt daar aan. Heel veel van jullie komen achter dat een tweeling had heel een weeskaal had heel veel geheim. Heel veel geheim is boven water gekomen. En als je recognize de geheim over een crave family is nou boven water gekomen. En mensen recognize dat een crave moeder, dat is een weeskaal, kunnen samen een oneerlijke situatie, omdat deze crave is je grootste vijand. En ik zie dat jullie OPHIUCHUS bring nou balance to deze situatie. En laat dat vrouw even doorgaan. Omdat die vrouw zit alles af te dekken.
zodra niemand anders komt on zijn gegeven. As you recognize, de vrouw is zoiets, nee, dit, ik moet zelf even dit dik doen, zodra niemand anders in dit situatie niet meer gebruikt. Dus, some sort of a geheim, een stier heeft geheim, een weeskal heeft geheim, een kreef heeft geheim. En ik zie dat zoiets is een oude persoon, een oude watermens zit na te denken, Jezus, wauw, hoe is this voor zo lang is gegaan, zonder dat iemand is hier achter gekomen. En het probleem is dat die vrouw, de Steenbokvrouw, zit te zeggen, hallo, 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 het gaat niet goed, weet je. En nou, de Steenbok is zoals de vrouw gaat door heel veel gezondheid, klachten, door de zorgen, omdat de vrouw zit haarzelf uit te stressen vanwege ze recognize dat die mensen zit gewoon een grote spelletje te doen waar niet haar informatie, en dit was zo slecht, omdat deze kreef is echt, deze kreef was samen met een onderkreef, maar ook met een weeskal. En wat ze heeft gedaan is dat ze deelde vrouw data en informatie. Haar kind data en informatie, zodat niemand kon weten wie is de echte persoon. En dat is zo erg zeker. En wat de vrouw, de kreef heeft gedaan, is gebruikt de moeder, dat is de Leo. Geef de moeder, dat is de Leo, haar dode moeder informatie. En dat is zeer, just zeer slecht. Je hebt echt haat, en niet alleen haat, je bent mentally instabiel om te gebruiken en ondermans doodmoeder data en informatie. En daarom, je ziet dat die family, die ziet dat de family hebben heel veel geld opgenomen. Dus de kreef en zijn moeder wil some sort of a new start in een ander land en verbruik iemand anders data en informatie. En nou is zoiets als de Belastingdienst komt achter en zit en denkt, Jezus, hoe hebben ze zo lang dit gedaan en niemand was daar van op de hoogte en niemand had het gezien gebeurd, oké? En hier is de energy of the Zes van Pentacle, die gaat helpen, iedereen gaat helpen om de geld aan die vrouw terug te gaan geven, omdat die recognize, dit is onheilig, dit is een zaak, dit is iets dat is gebeurd, dat moet nooit meer gebeuren, oké? Dus het is echt een verdrietige situatie. Sommige van jullie OPHIUCHUS recognize Jezus, omdat het probleem is dat deze Steenbok is 50 jaar en ouder. En deze Steenbok zit like voor een heel lange tijd, weet je, om te zeggen, dames en heren, daar is iets dat niet goed is. En iedereen denkt dat, ja, die vrouw is een drama queen en dat soort van dingen. Nee, nee, nee. De vrouw zit heel, dames en heren, iets klopt hier niet, dames en heren. En weet je, nou, ze komt tot een punt omdat all of a sudden door de stress en voor zo lang, want ze ging door en door, ze zit te vechten voor haar kind, ze zit te vechten voor haar dode ouders, data en informatie, omdat zij is best wel verantwoordelijk, omdat de informatie was in haar huis wanneer mensen had ingebroken. En ze weet hoe gevaarlijk dat is, en het komt direct in de verkeerde aan. Omdat de ouders was echt zeer professionele mensen, weet je. En die vrouw heeft jaren gevechten om dat mensen gezien dat de data en informatie was aan het verbruiker.
En weet je, het is een situatie waar die vrouw heeft niemand haar om te helpen. Omdat ze ging naar advocaat. De advocaat had haar helemaal... daar is de advocaat. Daar is de advocaat. De steenbok. De stiermensen dat ze ging naartoe om te zeggen, ja, kan je even bekijken en beschermen de dingen. En die hebben haar helemaal opgelicht. Want hij had al haar data al voor uitgelegd en doorgegeven. En weet je, het is een situatie waar ik zie dat iedereen zit om te bekijken en denkt, nee, dit mag nooit meer gebeurt. Het is een situatie waar de vrouw denkt, ja, ik ga doorhelpen aan de mensen, omdat, ja, ik zie het als, dit is iets wat gebeurt bij mij. Ik ben stevig genoeg om te staan, om te helpen. Dat dit is een situatie dat moet nooit meer gebeuren. Dus door verdriet, die is best wel verdriet, maar die denkt, oké, is goed, want ik had geweten hoe en wat was aan de hand en hoe moet ik aanpakken. Dus deze vrouw heeft heel veel tijd gespendeerd om anderen te beschermen. En eindelijk mensen beginnen om te zien wat was aan de hand. Nou, ik zie dat jullie gaat echt zorgen dat deze persoon, omdat die vrouw is nou, als je recognize, ze zit nog steeds om te helpen, maar het is zoiets als, ja, ik moet even kijken op mijn gezondheid, omdat het is zo, het heeft mijn gezondheid zo afgebrokkeld, weet je. En de familie heeft haar opgelegd, vrienden en kennis, maar deze was de ergste. Niet alleen dat de familie heeft haar opgelegd, maar deze familie, deze vrouw en haar kind is zo veel, omdat die mensen zijn op zoek naar een nieuwe start. Zie je? En dit is, de 7 van staven is Mars in Leo. Dus een nieuwe start voor een Leo gaat niet door. Omdat die nou recognize wat deze Leo heeft gedaan. Omdat deze Leo is nou de moeder informatie aan het verbruiken. Of haar informatie aan het verbruiken. Dus de familie heeft zoveel geld opgenomen. En ik zie deze Leo, van deze Leo person. Ik zie dat jullie OPHIUCHUS recognize dat deze Leo person wil een nieuwe start. And this is Mars in Leo. Dus deze Leo krijgt geen nieuwe start. Deze Leo was de grootste vijand van deze vrouw. Voor wat voor reden? Mensen weten het niet. Dus ja, ik zie het wel. Ik denk dat jullie moeten gewoon afstand nemen in deze week. Er is heel veel emotionele situatie. Omdat sommige van jullie komen achter dat het gebeurt met je vrouw of je ex-vrouw of je ex-vriendin of zo. En het is een situatie waar je denkt, Jezus, hoe kunnen dit zo laten gaan? En ik zie dat sommige van jullie OPHIUCHUS denken, Jezus, ze zitten dan te vertellen, maar ik had geen verstand hiervan. Maar ze had wel gelijk. Ja, dus ik zie dat heel veel onderzoek komt om te zien waar ging alle de geld, waar. En het is een grote dingen dat is gespeeld. En ik zie dat heel veel mensen gaat deze vrouw even steunen, omdat mensen zitten om te denken, Jezus, hoe heeft deze vrouw deze situatie geleefd? En ik zie sommige van jullie denken, Jezus, die heeft heel veel meegemaakt. En als je kijkt hier, je ziet dat deze waterman mensen is zoiets als, oh God, hoe is dit onder mijn neus gegaan zonder dat ik het geweten, oké? Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste.